Veenkleester, een dorp met 110 inwoners en een aardelijke geschiedenis. Grote verorings worden er net op prijs steld. Onderhoud en een creërs dorpsgezicht vinden ze wel belangrijk. Daarom is dit terrein achter de Jeddere Ringo Bar ze een stiekel in de voet. Het is wel een aanschaaf van Veenkleester omdat dit nou een parkeerterrein is. Dan komen natuurlijk de mensen die hier op bezoek komen eerst op het parkeerterrein. Dus dan is het natuurlijk mooi dat dat ook een mooi geheel wordt. Het is nou net dus. Nou staat het een hobbylight in elk geval net. Maar het nodigt wel uit tot verzamelplek voor jongeren en dergelijke. Heb je natuurlijk ook wel wat hangjeugd, wat overlast, maar dat valt in Veenklooster heel erg mee. Het terrein leidt er nou echt wat zuterig bij. Het is gewoon een kamkaloon. Het gemeentebestuur van Kalmeloon kwam met 2 plannen. Een vast evenementenpodium en vakantiehuizen. Het voorstel is om te kiezen voor het meest economische. Je moet het ongeveer zien tussen 2 en 3 vakantiewoningen en een groepsaccommodatie. En dat we ongeveer tussen de 18 en de 24 mensen kunnen herbergen. Waarom weer dat de beste van de opties? Nou, dat past het beste bij dit gebied. Het geeft denk ik een hele mooie uitstraling aan dit gebied en een hele mooie invulling ook. En zij is Veenkleester ook af van de oorlijst toch muziekconcerten die ter plak vinden. En vooral het muziekfestival bij de Christ is vervelend voor het dorp. En dat kan ook binnen de wettelijke mogelijkheden houden worden hier. En daarvan zei het, zo wordt het helft van het dorp. En zeker iedereen die omheen wendt, heel vervelend. En het college zei van nou, dat kunnen we wel verhelpen. Nou ja, wat oren bestemming. En zet er bungalows op. Het dorp hier hebben volkstuin of een fruithaven. Gewoon omwenjenden vinden deze skaal te groot en ze denken dat het net uitkent. We gaan zelfs een bed and breakfast helemaal in het dorp. Nou, en als we zorgen naar de bezetting daarvan, dan hebben wij nou net behoefte om extra bungalows voor overnachtingsmogelijkheden te hebben. Tjenstanders hoop je dat de gemeente hier het plan nog opkeren zal.